allemaal, van harte welkom bij het Alzheimer Café van oktober. Het thema van vanavond is de notaris, dus het belooft weer een hele informatieve uitzending te worden. Bij ons is Olga Roffers van Zwart op Wit Notariaat. Heb ik zo geoefend, doe ik het nog niet goed. En naast mij staat Catherine en ik ben Nicole. En wij hebben een aantal vragen. Olga, stel je eens even voor. Ik ben Olga Roffers-Jansen, notaris bij Zwart op Wit Notariaat. We bestaan nu ongeveer 6 jaar. En sinds 1,5 week is het niet meer helemaal mijn eigen kantoor. Maar is er een notaris bijgekomen, dus we zijn nu met 2 notarissen. Okay. Dus dat is wel een nieuwtje eigenlijk. Ja, dat is zeker. Ja. Groeiende sector. Groeiende sector, ja. Okay. En verder woon ik in Venray, ben getrouwd en heb 2 kinderen. Nou, we kennen elkaar ook in ieder geval wel van gezicht. Hey Olga, een notaris, waar houdt een notaris zich nou mee bezig? Want we hadden het er straks al even over. Het is voor veel mensen een beetje een spannende, beladen term, de notaris. Vertel eens, wat doe je? Ja, nou ik zit voornamelijk natuurlijk op kantoor. En dan komen mensen bij mij op bespreking voor een testament, voor een levenstestament, waar we het vandaag ook over gaan hebben, een stukje schenken natuurlijk. Maar mensen komen ook voor het kopen van een huis. Als er iemand overleden is, kom je ook bij de notaris. Als je gaat trouwen en je wil huwelijkse voorwaarden maken. Dus eigenlijk zijn we op heel veel belangrijke momenten in iemands leven, kom je bij de notaris. Ja, zijn jullie erbij? Dat is wel bijzonder eigenlijk. Ja, dat is heel bijzonder. Ja. Ja. Want hebben jullie dan ook te maken met dementie en alles wat daarbij hoort? Een stukje natuurlijk wel. Als er sprake is van dementie en iemand is wilsonbekwaam, dan kun je geen akte meer maken. Dus het is wel heel belangrijk om te weten of iemand nog wilsbekwaam is. Ja. En wat is dat? Wilsbekwaam of wilsonbekwaam? Ja, dat is heel lastig. Voor mij ook heel lastig. Want ik ben natuurlijk geen arts. Daar heb je artsen voor die dat echt vaststellen. En als we twijfelen, dan schakelen we ook zo'n arts in. Om te verklaren dat iemand dat nog helemaal kan begrijpen. Om een akte te maken bij mij. Want dat is het dan. Wilsbekwaam is, dan begrijp je wat je doet en wat je beslist. Ja, dat je overziet wat de consequenties zijn, wat je vastlegt. Ja. Is het dan ook dat jij ook in gesprek gaat met de persoon die dementie heeft? Om iets wel georganiseerd te krijgen, om te kijken of iemand wilsbekwaam is? Ja, dan doe ik een gesprek samen met de andere notaris, met Minette. Zodat de een kan praten en de ander gaat noteren. Ja, en dat is soms heel moeilijk. En soms gaat het in het begin heel goed, het gesprek. En dan denk ik, oké. En naarmate het gesprek vordert, ja, als je twijfelt, dan moet je de volgende stappen gaan nemen. Ja. Er is ook een heel stappenplan vanuit de beroepsorganisatie voor. Ja. Stel dat je dan zoiets hebt van, hé, dit is helemaal niet meer wilsbekwaam. Wat voor stappen moeten jullie dan maken? Dan stopt het eigenlijk. Als het heel duidelijk is dat er wilsonbekwaamheid is of dat het overzicht er niet meer is, dan stopt het. En dan kunnen we geen akte meer maken. Oké. En dat houdt dan in dat je dus niks kunt organiseren met betrekking tot de verkoop van een huis of iets dergelijks. Ja, dan ga je een hele andere procedure in. Dan kun je geen levenstestament meer maken, maar dan ga je richting de rechtbank, de kantonrechter, om een bewind bijvoorbeeld aan te vragen om het financiële stukje te regelen. Ja, oké. Het is niet zo, want je zei net, dan stopt het, maar dan komt er een andere weg. Stopt het bij mij, maar dan is er een andere weg. Ja, een weg die eigenlijk wat lastiger is, omdat je dan vaak toestemming moet vragen aan de kantonrechter. Ja. Komt dat vaak voor? Dat je dat advies geeft om naar bewindvoering te gaan? Ja, het komt wel eens voor. Ja? Ja. Het is niet dat het niet voorkomt, maar het merendeel komt redelijk op tijd. Ja, vandaar ons advies ook altijd, kom om tijd. Wat is die leeftijd? Ja, geen idee. De een dus komt met 25 en de ander komt met 85. Ja. Dus eigenlijk is het gewoon heel goed om het al goed geregeld te hebben. Want wat je vaak hoort is van, dat mensen zeggen, ja, maar ik heb het geregeld. We hebben een testament. Ja. En dan denk ik van, oh, maar dat is wanneer iemand overleden is. Maar wat als ik een ongeluk krijg en ik ben niet meer in staat om? Ja, daar is het levenstestament voor. Dus het testament is echt voor overlijden. En het levenstestament, het woord zegt het al, is voor tijdens leven. Wat als ik zelf mijn belangen niet meer kan behartigen, dan kun je in de akte vastleggen wie je vertrouwt, wie je wil benoemen.
En wie zijn dat dan vaak? Vaak eerst de partner, Ja. daarna eventueel kinderen. Maar als die er niet zijn, zou dat ook een neef, een nicht, een vriend, een vertrouwenspersoon kunnen zijn. En dat leg je dan allemaal al vast, een soort van volgorde. Eerst de Ja. partner en als mocht die er niet meer zijn, dan... Dan zou het de kinderen kunnen zijn, ja. En wat is dan het advies dat stel je hebt 3 kinderen, moeten ze dan allemaal tekenen? Of kun je zeggen van nou ik laat er maar eentje tekenen en die mag dat ook voor de anderen doen? Of hoe gaat zoiets in zijn werk? Dat kan allemaal en het is Oké. echt op maat. Dus het is echt de wens van die persoon die we vastleggen. Als de verhoudingen goed zijn, kun je ze gewoon met z'n 3 benoemen. En dan kan ik erin zetten dat ze onderling de taken kunnen verdelen. Dat ze wel samen moeten beslissen, maar dat ze kunnen zeggen, jij bent goed in dit, doe jij dat, doe ik het andere. Maar je kunt ook zeggen, ik benoem er 1 en die moet de rest wel op de hoogte houden. Dus ja, daar heb je heel veel variaties in. En het is wat iemand wil, leg ik vast. Oké. Ja, het zal ook liggen aan de onderlinge banden wellicht. En, Ja. ja. Wat is het verschil tussen een levenstestament dan en een volmacht? In het levenstestament zit een volmacht ingebouwd. En een levenstestament is heel uitgebreid. Dat omvat eigenlijk alles wat je tegen kunt komen. Een volmacht is wat beperkter, vaak voor een bepaald doel. Kun je dat dus uitleggen, dat bepaalde doel? Ja, een volmacht zou je kunnen geven voor een verkoop van een woning. Je kunt ook een algemene volmacht geven. Maar dan geef je eigenlijk een blanco volmacht. Je zegt, jij mag het regelen, alles kan. En in het levenstestament kun je specifiek aangeven wat je wel zou willen en wat je niet zou willen. Wat je belangrijk vindt, waar rekening mee gehouden wordt. Dus een levenstestament is veel uitgebreider en veel specifieker. Dus ook op de wensen van degene die hem opstelt. Ja. Ja. En ik hoor wel eens van dat mensen bij een bank bijvoorbeeld een volmacht hebben, maar dat is alleen maar van een rekening. Is alleen voor de rekeningen. Ja. Hoe is het dan geregeld als je denkt aan, nou ik wil niet gereanimeerd worden of ik wil geen zondevoeding krijgen. Kun je dat bij jullie dan ook regelen bij de notaris of is dat toch meer bij de huisarts neerleggen? Het is een combinatie. We kunnen in het levenstestament ook het medische stukje vastleggen. Maar dan in zijn algemeenheid. Dat je zegt, dat is de persoon die bevoegd is om te beslissen. Je kunt bij mij nog aangeven of je achter een behandelverbod en achter euthanasie staat. Maar wij leggen niet vast wat voor diegene uitzichtloos lijden zou zijn, zodat dat in werking gaat. Dus het wordt heel algemeen beschreven. Maar je moet altijd ook de gang richting de huisarts maken of specialist. Om dit vast te leggen en ook actueel te houden, regelmatig te bespreken. Ik sta er nog achter. Maar we kunnen het zeker vastleggen en ook benoemen wie dan bevoegd is om te handelen. En doen jullie dan ook altijd het advies geven om dat bij de huisarts neer te leggen? Absoluut. Dus? Het moet in het medisch dossier. Alleen bij ons in de akte, dan weet niemand het. Nee, oké. Ja. Als er iemand overlijdt, ik hoop het natuurlijk niet, maar stel iemand overlijdt en die persoon heeft dementie. Wat moet je dan regelen? Moet ik dan jou laten weten dat mijn partner is overleden die dementie had? Of hoe gaat zoiets in zijn werk? Ja, vaak als er een testament is, moeten er keuzes gemaakt worden die in het testament zijn. Dus dan kom je sowieso meestal bij mij. Ook als er geen testament is, vragen vaak instanties naar een verklaring van erfrecht. Waarin staat dat er geen of wel een testament was, wie zijn erfgenamen, wie is bevoegd om te handelen. En daarvoor kom je dan bij mij. Ze komen vanzelf wel weer bij jou uit. Vaak wel, ja. En moet je dan zo'n testament, ik stel mij dan voor dat is zo'n ingewikkeld boekwerk, hè? Dat weet ik niet of dat zo is, maar dan, moet je dat thuis dan ook bewaren of kan dat tegenwoordig ook allemaal digitaal? Een testament geef ik altijd op papier mee, maar het kan ook digitaal gestuurd worden. En dat bewaar je. Maar ook al zou het kwijt zijn, het staat in het Centraal Testamentenregister. Dus het komt altijd naar boven. Ja, want daar dacht ik dan aan. Dan gebeurt er iets in een familie en dan moet je nog maar zien waar alles ook alweer lag. En, nee, het zit in een register, dus... Dat kan altijd opgelost worden, gelukkig. Ja. En kan ik daar zelf naartoe bellen naar zo'n register of hoe gaat zoiets in zijn werk? Wij mogen dat pas inzien als iemand overleden is en er ook een bewijs van overlijden is. Als je zelf nog in leven bent en je weet niet meer bij welke notaris je bent geweest en je hebt geen afschrift, kun je ook een bericht sturen naar het Centraal Testamentenregister. Maar wij mogen daar eigenlijk alleen in kijken na een overlijden. Oké. Even kijken. Wat is een wilsbeschikking?
weer zo'n ander woord. Wat... Dat is eigenlijk een testament, dat noemen we een uiterste wilsbeschikking. Oké. En in een levenstestament staan natuurlijk ook wilsbeschikkingen in de zin van, wat wil ik tijdens leven? Maar als je echt het woord wilsbeschikking, dan denken we aan een testament. Een testament, bij overlijden. Ja. En bewindvoering dan? Ja, als je geen levenstestament hebt en je zou wilsonbekwaam worden, dan kom je in een bewindvoering terecht. Dus dan ga je de weg naar de kantonrechter. En die gaat praten met familie, ook met degene zelf. En dan wordt er een bewindvoerder benoemd die de financiële belangen gaat behartigen. Ja, dat is eigenlijk dan een andere, iets ingewikkeldere route, wat je in het begin al aangaf. Ja. Nou is het dat ik bij jou een testament, een levenstestament wil laten opstellen. Ja. Kun jij het verloop daarvan schetsen, hoe dat in zijn werk gaat? Ik bel jou, kan ik dan de volgende dag al terecht of hoe gaat zoiets? Dat zou mooi zijn. Nee, het duurt wel even voordat je terecht kan. Dat ligt ook aan welke periode. Op het einde van het jaar is het altijd wat drukker bij de notaris. Stel dat het nodig is, dat iemand ziek is of dat iemand al een hoge leeftijd heeft. Dan zorgen we altijd dat iemand sneller ertussen kan, omdat dan er meer haast bij geboden is. Maar het is niet als je mij vandaag belt dat je volgende week direct terecht kunt. Oké. Nou, dat is al duidelijk. En dan? Nou, dan is die afspraak gemaakt. Dan kom je bij mij. Soms vragen mensen voor informatie. Dan stuur ik ook brochures. Maar mensen kunnen ook gewoon zonder voorbereiding bij mij komen. En dan ga ik de vragen doorlopen en inventariseren wat iemand zou willen. En als ze zeggen, ja, we zijn eruit, we willen graag dat je een concept maakt, dan doe ik dat. En daarna maken we een afspraak voor het tekenen. Ja. Jij helpt daar dus ook bij, hè? Want ik zou dan denken, ja, kan wel een afspraak gaan maken voor een levenstestament, maar ik weet helemaal niet wat er allemaal in moet. Daar help je daar mensen help ik ook mee. Ja, ik stel de vragen. En soms moet iemand daar nog even over nadenken. En dat kan dan ook, er is gewoon tijd voor. Ja. En de tijd, stel dat je het concept klaar hebt, maar er gebeurt in de tussentijd iets tot het echte. Hoe gaat het dan in zijn werk? Het moet getekend zijn, dan pas is het geldig. Oké. Ja. Oh, dat is dan soms heel zuur, denk ik. Komt niet vaak voor. Nee, maar mensen, soms heeft het heel lang geduurd, zeggen ze, daar zijn we al jaren mee bezig om te komen, om het te regelen. En als het dan de afspraak is geweest voor de bespreking, dan zeggen mensen, oh, het zou fijn zijn als het heel snel geregeld is. Nu zijn we begonnen, dan willen we ook snel tekenen. Ja. Dat het dan klaar is. Dat het dan geregeld is. Wat zijn de kosten? Heel verschillend. Het ligt een beetje aan de situatie. Als er samengestelde gezinnen zijn of niet, is er nog een eigen bedrijf waar we rekening mee moeten houden. Dus daar zit wel verschil in. Standaard zal ik maar zeggen, als dat allemaal niet is wat ik net opnoemde, moet je bij ons rond de €1195 voor 4 actes tellen. Dus als je alleen testamenten nodig hebt, is het natuurlijk minder. Ja. Maar dan heb je de zaken ook goed geregeld en dat scheelt voor je omgeving een heleboel zorg en ellende als er wat gebeurt. Ik zeg ook altijd, het is serieus geld, maar als je ziet wat je ermee voorkomt, hoe prettig het is voor partner of kinderen of anderen, dat het geregeld is, is het dat dubbel en dwars waard. Ja, dat geloof ik zeker, ja. Is het nou ook dat, je had het net mensen op leeftijd, hè? Dan halen we het wat naar voren. Maar mensen kunnen dan vaak ook moeilijker uit de voeten. Komen jullie ook aan huis? Is dat dan ook rechtsgeldig? Ja, als het nodig is, dan kom ik ook aan huis. Ja. Okay. En dan is het gewoon de notaris op bezoek. Oké. Oh, dus dat is ook ideaal. Ja, wat een leuk beroep heb jij. Ja, wel hè? Het is helemaal niet zo saai als dat het lijkt, hè? Nee. Nou, hier staat ook een gezellig iemand. Ja, dat scheelt. Ja, zeker. Ja, je hebt vaak het idee van dat het mensen stijf in het pak zijn, hè? Maar dat is... nee, dat is al echt wel veel minder. Ja. Daar hadden we het straks ook al even over. Sommige mensen vinden het best wel lastig om te bellen met de notaris. Ja. Maar dat kan gewoon zijn, hè? Je mag gewoon bellen en een vraag stellen. Dat is wel... er is een drempel. Ja, jammer is dat. Misschien kunnen we die vanavond zo wel een beetje wegnemen. Ja, dat hoop ik. Ja. Even kijken, ik zat te denken van... Heb je ook dat je... nou, ik wil gewoon alleen maar vragen stellen. Is dat dan wel gratis of is dat ook een bepaalde prijs? Ja, nee, dat is het eerste gesprek is gewoon vrijblijvend. Oké. Ja, als mensen dan denken, of ik wil nog nadenken of ik weet het nog niet zeker, is helemaal prima. Oké. Ja. Mooi.
Vind ik een stukje service. Ja. Ja, en het Ja, haalt die daar val ik drempel stil van. natuurlijk naar beneden. Ja. Je valt er stil van. Ja, ik val er stil van. Want ja, vaak is het dat er overal Ja. al meteen de kosten doorberekend worden, zeg maar. Hè? Ja. Maar dat is hier niet bij. Nee. Oké. Bij mij in ieder geval niet, hè? Dus Nee. ik weet niet hoe het bij anderen is. Nee, oké. Je had het toen straks over schenkingen. Hoe gaat dat nou in zijn werk? Gewoon in zijn algemeenheid, als je wilt schenken. Dan zit je ook met zoveel zonder drempel, met belastingen en Vrijstellingen. dergelijke. Hè? Ja. Maar jij kunt daar ook in adviseren, zeg maar. Ja, je kunt schenken door het te geven, maar dan moet het er wel zijn. Het kan ook zijn dat het vermogen in de stenen zit. Dan kun je het niet geven, maar dan kunnen we schenken op papier. Dus daar hebben we ook mogelijkheden voor. Schenken op papier, ja, dan geef je het niet. Maar je zegt wel alvast dat je het in de toekomst wil geven. Dus je maakt eigenlijk een soort van schuldbekentenis op papier. En waarom zou iemand dat doen? Zodat je straks, later na, minder erfbelasting betaalt. Oh, dan heb je een schuld als mijn in ouders je dat nalatenschap. bijvoorbeeld doen, dan heb ik al een stukje eigenlijk al gekregen. Op papier. En Ja. dat hoef ik geen... Oh, oké. Ja. Ga je dan Jeetje. ook over bijvoorbeeld iets totaal anders over huizen die in het buitenland liggen? Kun jij daar ook notarieel zaken voor Nee. regelen? Ik ben notaris in Nederland en ik Oké. mag alleen Nederlands onroerend goed beschrijven. En stel dat je in Spanje ook een huis hebt, moet je dat dan, doet de notaris van Spanje met jou dan communiceren daarin? Of hoe Nee, gaat dat gaat helemaal in Spanje. Helemaal in Spanje? Ja, we zouden Oké. hoogstens iets in het testament hier kunnen opnemen Oké. voor het Spaanse huis. Oké. Ja, want je ziet heel vaak dat mensen best wel vermogend zijn, dat soort dingen hebben, zeg maar, in het buitenland. Ja, En dan vroeg ik me altijd af van, hoe gaat dan zoiets in zijn dat werk? gaat echt bij de Spaanse notaris. Oké, Ja. Oké, duidelijk. Nou, eens even kijken. Ik heb een hele andere vraag. We hadden het straks over als ik een akte op wil laten stellen, dan help jij daarbij. Ik hoor ook wel eens, maar ik weet niet wat voor actes dat zijn. Dat heeft vaak te maken met verkoop van huizen, dat mensen dat allemaal zelf doen. En van internet bijvoorbeeld een voorbeeldje afhalen. Kan ik dat ook zelf, zeg maar, doen? Of kijk je dan wel altijd mee of het wel klopt wat ik Ja. in elkaar heb geprutst? Een testament moet bij een notaris. Dus een testament wat je zelf hebt geschreven of getypt met een handtekening is niet rechtsgeldig. Ja. Dus dat kan niet. Er zijn wel mensen die een levenstestament zelf maken. Maar de ervaring is dat instanties dat niet accepteren. Dus dat ze zeggen, ik kan niet controleren of dat ook door die persoon is opgesteld. Of die handtekening wel door die persoon is gezet. Dus banken en dergelijke werken daar niet mee. En die willen gewoon echt een notariële akte. Ja. En Ja. jij controleert natuurlijk. Is degene Ja, wilsbekwaam waar we het Ik moet straks de over identiteit hadden? vaststellen. Mensen tekenen bij mij. Dus ik kan zien dat dat ook echt de wens is. En ik bespreek het. Ja. Want stel je voor, er kan ook beïnvloeding plaatsvinden. Dat Ja. een van de kinderen zegt, nou, dit heb ik gemaakt en dat moet je even tekenen. Maar dat is dus eigenlijk waar we het in het begin over hadden. Dat jij alleen in gesprek gaat met die persoon. Dus dan zou ik er niet naast kunnen zitten. Nee, dan mag ik in een andere kamer. Ja. Jij gaat echt met die persoon in Ja. gesprek. Ik moet zeker weten dat dat de wens is van. En niet dat iemand anders heeft gezegd, je moet daar naar binnen en dit moet je zeggen. Want dat wil ik graag in die akte hebben staan. Ja. Ja. Ja, ja. Dus dat doen we altijd alleen. Wat is nou eigenlijk je advies als je zo kijkt? We hebben het nou over de notaris en dementie. Wat zou je mensen überhaupt adviseren? Kom op tijd. Ja, je had het toen straks al, Ja. al ben je 25, al ben je 50, maar... Ja, het is heel verschillend. Soms zie je dat mensen in de omgeving iets hebben meegemaakt, waardoor ze dan denken, ja, maar nu moet ik het echt gaan regelen. En soms is dat met iemand die 30 is. En als je soms, zijn ze al ziek of heb je al een indicatie. En dan wordt het natuurlijk lastiger. En je weet nooit wanneer dat moment gaat zijn. Dus je kunt het maar beter regelen, dat geeft rust. Hey, en stel nou dat iemand van 25 dat al geregeld heeft, maar er gebeurt nog van alles in het leven van diegene. Die denkt misschien op een gegeven moment, ja, maar ja, ik heb nou eigenlijk zou ik wel iemand anders bijvoorbeeld als eerste verantwoordelijke, of hoe noem je dat, willen maken. Hoe kan dat? Ja, je kunt altijd terugkomen om een wijziging door te voeren. Je kunt alle actes gewoon aanpassen. Zolang je wilsbekwaam bent, kun je het aanpassen.
Ja, dus er kan eigenlijk niet zoveel misgaan als je dat al heel vroeg doet. Nee, je maakt een akte, een testament voor hoe het nu is. En hoe het over 10 jaar is, weet niemand. Ja. Dus dan Nee, precies. pas je het aan. Oké. En zit daar dan, moet iemand daar dan zelf aan denken? Of is er ook iets waardoor je daaraan herinnerd kunt worden? Van, goh, kom eens kijken. Maar ik kan me best wel voorstellen, als je 25 bent, dan ligt het leven nog voor je. Je hebt alle tijd. Ja. En in één keer is de dag daar. En dan ben je 47. Ik zal het bij mezelf houden. Een mooie leeftijd. Ja, Ook nog tijd genoeg. Je moet er eigenlijk zelf aan denken. Ja. Dus als er iets belangrijks gebeurt in de persoonlijke situatie, verhoudingen veranderen, dan moet je echt even schakelen met mij. Als er echt iets in de wet gaat veranderen voor een testament, belastingtechnisch, dan ga je mij op meerdere plaatsen zien, want dan ga ik daarover schrijven, ga ik daar lezingen over geven. En als je iets leest waarvan je denkt, nou, zou dat voor mij iets kunnen betekenen, gewoon even bellen. Ja. Dat blijf je ook zeggen, hè? Dat is belangrijk. Gewoon dat is even echt bellen. belangrijk. Ja, er gebeurt niks als je belt, hè? Nee hoor. Jij bijt niet. Nee. Collega ook niet. Nee. We hebben allemaal hele aardige dames. Ja. Olga, je noemde verklaring van erfrecht. Dat komt ter sprake als iemand komt te overlijden. Moet je altijd een verklaring van erfrecht hebben of laten maken? Dat hoeft niet altijd. Het is de vraag of een instantie, zoals een bank of een verzekeringsmaatschappij waar een levensverzekering uitgekeerd moet worden, of die erom vragen. Maar er zijn genoeg gevallen waar het niet nodig is. En is het dan, kun jij dat aangeven of is dat iets wat per instantie zeg maar verschilt en wat mensen vanzelf te horen krijgen? Van je moet toch een verklaring van erfrecht hebben. Ja, als mensen bellen voor een verklaring van erfrecht, vragen we ook altijd, heeft de bank erom gevraagd of wie heeft hem nodig? Als er nog niemand om gevraagd heeft, zal ik ook altijd zeggen om even te wachten. Want ik vind het zonde om geld te betalen voor een akte die je helemaal niet nodig hebt. Ja, dat is helemaal waar. Ja, dat klopt. Ja. Nou heb je een echtpaar en die willen een levenstestament laten maken. Kunnen ze dat gezamenlijk of moeten ze dat apart van elkaar? Ja, dat mag gezamenlijk bij mij, tenzij ze zelf zeggen we willen het graag apart doen. Maar meestal wil een echtpaar het gewoon samen doen en zijn die aktes ook gelijkluidend. Ieder krijgt een eigen akte, dus je kunt verschillende meningen hebben die daarin vastliggen. Maar dat bespreken we dan samen. Hebben die het gesprek wel samen dan? Ja. Oké. Ja, hebben het gesprek samen. Ja. Oké. Hey, en we hadden het straks ook even over wilsonbekwaam. Wij koppelen dat natuurlijk heel erg aan, in dit geval aan dementie, omdat we daar hier voor zitten. Maar wilsonbekwaam wil eigenlijk allerlei situaties zeggen, waarin mensen niet meer kunnen begrijpen wat de consequenties zijn van hun beslissingen. Dat was hoe je het straks zei, hè? Ja, wilsonbekwaamheid kan op heel veel manieren ontstaan of wellicht al vanaf de geboorte zo zijn. Ja, vandaar ook de oproep om zo snel mogelijk wat te regelen, want je weet nooit wat er wanneer gebeurt. Het gebeurt. Ja. Maar stel dat iemand is verstandelijk beperkter, zeg maar. En er is sprake van nogal wat gelden. En de familie wil dat eigenlijk veiligstellen. Dan is het ook wat jij toen straks al aangaf. Dan is het dat jij met die persoon alleen in gesprek gaat. Maar nou zegt die persoon, ik wil dat geld allemaal aan die vriend van mij geven. Hoe gaat dat dan? Ja, dan ga ik daar soms ook meerdere gesprekken over aan. Om te kijken of dat echt wel is wat iemand wil. En als ik twijfel of hij het helemaal kan overzien, dan gaan we weer de arts inschakelen om te kijken om de wilsbekwaamheid of onbekwaamheid vast te stellen. Ja. Is dat soms lastig om te zeggen dat je daaraan twijfelt? Ja, dat kan soms heel moeilijk zijn voor mij. Ja, want dat is een stukje subjectief natuurlijk, maar Zeker. dan moet je wel naar luisteren. Ja, daar moet ik wel naar luisteren. Ja. Dus heb je daar training in gehad? Ja, daar hebben we protocollen voor. Ja, dus er zijn hele stappenplannen vanuit de beroepsorganisatie als je twijfelt, die je moet doorlopen om te kijken of iemand nog een akte kan maken. Ja. En allemaal met de intentie om het zo goed mogelijk te regelen voor iedereen. Hè? Want het gaat er niet om wat jij vindt, maar het gaat erom wat diegene wil. Ja. Als je nou dementie hebt en je hebt een eigen bedrijf,
Hoe gaat het dan? Wat kun jij daar dan in regelen of in betekenen? Want dat komt nog best wel regelmatig voor. Kun jij dan adviezen geven van ook hoe je met je inkomen moet omgaan? Of hoe gaat zoiets? Nee, we geven geen financieel advies. Dat mogen we ook niet, zijn we niet voor opgeleid. Ja. Maar in het levenstestament hebben we wel een stukje apart voor die onderneming. Dus dan heb je iemand benoemd die dat stukje kan afwikkelen. Oké. Maar het financiële advies, daar heb je weer... de bank voor nodig. Of financieel planners, financiële adviseurs, hypotheekadviseur. Ja. Wat zou je zelf nou nog kwijt willen? Ik zit heel even zonder vragen op het moment, hè? Dus ik denk, vraag ik het op die manier? Ja. Ik denk dat we alles wel een beetje behandeld hebben. Ja? Ja. Ik wil nog wel iets weten. Wat vind je het allerleukste aan je werk? Combinatie. Het juridische, echt in het juridische duiken. Maar vooral ook het aan tafel zitten met mensen, het praten. Dit soort dingen doen, lezingen geven. Het is gewoon heel afwisselend. Alleen maar actes maken, dat zou ik niet alleen maar leuk vinden. Dus de interactie met mensen, dat maakt het leuk. Op de momenten waarop het ertoe doet, hè? Wat je zei. Dan ben ik er. Ja. Dus eigenlijk zou zo'n KBO of dergelijke, zou het alleen maar heel goed zijn om deze mensen daarin te adviseren. Zeker. Dus we geven nog hintjes. Ja. Nee, maar ik denk dat we dan een beetje aan het einde van deze avond zijn gekomen. Ja. Ik heb het als heel waardevol ervaren. Dadelijk is het dat mensen die hier nog zitten nog vragen kunnen stellen. Maar voor deze willen we je heel hartelijk danken weer voor alle informatie die je gegeven hebt. Graag gedaan. Op het eind krijg je nog een bloemetje. Maar goed. Helemaal goed. Fijne, heldere, concrete uitleg. Het is niet zo spannend als ik dacht. Nee. Hè? Goed zo. Dat is al heel wat waard. Maar het is ook misschien goed om al te vermelden dat we 14 november gaan we het hebben over de dementievrijwilliger. En dan komt Brigitte Asselberg. Zij is coördinator van het Welzijn Proteon. Die komt dan vertellen over wat dementievrijwilligers kunnen betekenen voor mensen in de thuissituatie. Prima. Wij wensen u een fijne avond. Bedankt Olga en iedereen een fijne avond. Dag.